Amsterdam. Doei! Tot ontmoet! Oké, wacht, kom ik. Ja. Hoi! Ja. Ja, maar Gerben van Esten. Ik vind dat wij als sportmensen van Amsterdam een grote dank verschuldigen binnen aan burgemeester Schat, die jarenlang vochten heeft om dit sportgala zo mooi en zo leuk mogelijk veranderd te laten. En ik aan Arne Jochem de Vries. En twee mensen die hebben zich fantastisch inzetten voor de sport hier in de gemeente Amsterdam. Hartelijk dank daarvoor. Oké, ik moet je zeggen wat mijn sportheld is. Nou, ik moet zeggen, ik vind al die mensen die hier winnen en die mooi hun ploegjes of individueel wat presteert hebben, ben al mijn helden. En Ekteman met de stielenspieren van Travis geweldig. Trouwens, het hele sportgala hier in Amsterdam vind ik super.